Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Een vrouw is dit weekend opgenomen in het ziekenhuis met flinke verwondingen. Ze zou door haar man zijn gestoken met een mes. Dat gebeurde in de nacht van zaterdag op zondag in het huis van het stel in Kustbatterij. De vrouw bloedde hevig en is door een ambulance naar het ziekenhuis gebracht. Het gaat om een vrouw van 33 jaar oud. De man is 31 jaar oud en beide zijn geboren op Curaçao. De man werd later opgepakt in een auto. Hij was na het drama van huis weggereden en met hoge snelheid in een tuin tegen een muur gereden. Daarbij had hij zijn arm en been gebroken. Ook hij is in het ziekenhuis opgenomen. Maar zodra hij het ziekenhuis kan verlaten, zal hij worden opgesloten. Oud-minister van Financiën George Jamaluddin werd afgelopen vrijdag veroordeeld tot 28 jaar gevangenisstraf. Maar volgens zijn rechters heeft hij geen eerlijk proces gekregen. Ze spreken van rechterlijke willekeur. Hij is veroordeeld wegens uitlokking van de moord op Helmin Wiels in 2013. Maar de advocaten stellen dat het gemeenschappelijk hof vorig jaar in een persbericht Jamaluddin al als dader heeft genoemd. Daarnaast heeft de rechter vrijdag getuigenissen gebruikt die door andere rechters in eerdere processen als onbetrouwbaar werden benoemd. De advocaten gaan in hoger beroep en benadrukken dat Jamaluddin onschuldig is. Ronald van Raak, Tweede Kamerlid voor de Socialistische Partij, heeft naar eigen zeggen een dreigbrief gekregen van een bedrijf Embed Solutions. Dat bedrijf is op Curaçao gevestigd en houdt zich bezig met gokken op internet. De brief is gestuurd door een Amsterdamse advocatenkantoor, Gaming Legal Group. De brief is volgens hem onduidelijk, maar volgens hem wordt hem te verstaan gegeven dat hij moet luisteren naar de uitleg van de Curaçaose regering. Die stelt dat er niks illegaals is aan de gokwereld van Curaçao. Van Raak zegt dat hij dat niet gaat doen. Ik heb slecht nieuws voor de Gaming Legal Group. Ik neem geen enkele mening van geen enkele regering voor zoete koek. De voormalige bestuursleden van de ACU, de Spaar- en Kredietcoöperatie, hebben een aangifte gedaan tegen de huidige leden van de Raad van Toezicht. Als gevolg daarvan kon de voor gisteren geplande ledenvergadering niet doorgaan. Er is veel onvrede binnen de ACU omdat volgens een deel van de mensen het bestuur niet genoeg heeft gedaan om te zorgen dat openstaande leningen betaald zouden gaan worden. In afwachting van het kort geding kan er voorlopig niet een algemene ledenvergadering plaatsvinden. De kustwacht maakte gisteren bekend dat ze in de nacht van donderdag op vrijdag een zeilboot hebben aangehouden. Op die boot zaten 2 mannen die zijn overgedragen aan het Korps Politie Curaçao en in de boot zelf was een hoeveelheid drugs. Onder meer ecstasy-pillen, zo maakt de kustwacht bekend. De 2 mannen zijn ongedocumenteerde Venezolanen. Een 35-jarige Arubaanse vrouw is zondagochtend omgekomen. Volgens de politie is zij gestorven als gevolg van een overdosis drugs. Het gebeurde in een huis in de Elleboogstraat. De politie onderzoekt de zaak, maar wil meer weten over de vrouw en wie haar in de uren voor haar overlijden allemaal heeft gezien. Tijdens de World Series van de Little League heeft Curaçao niet kunnen winnen van Zuid-Korea. Het werd verloren met 4-0. Vandaag moeten ze tegen Canada en dat is volgens kenners niet al te moeilijk voor de Little League. En ook de spelers zelf zijn vol vertrouwen dat ze tegen Canada weer de vertrouwde overwinning zullen behalen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.